4 maanden lang geen treinen in Zeeland. Gedeputeerde Harry van der Maas was hoogst verbaasd toen hij voor het eerst van deze plannen hoorde. Ongeloof. Doe dit de Zeeuwse reiziger niet aan. Dit is niet alleen ongewenst, maar ook onacceptabel. Maar het gaat toch gebeuren. Straks de overige reacties en wat Zeeland ervoor terugkrijgt. En verder in deze uitzending. Dit praalgraf is meer een borrel dan een rustplek. En op welke muziek ren je nou het beste? Goedenavond. Een deel van het Zeeuwse spoor is aangewezen als proefgebied voor een nieuw beveiligingssysteem. Daardoor rijden er in 2029 4 maanden lang geen treinen tussen Vlissingen en Goes, maar alleen bussen. De Zeeuwse treinreiziger kan zich dus alvast schrap zetten. Zeeland is aangewezen voor de proef nadat andere trajecten zoals in Limburg en Noord-Nederland afvielen. Gedeputeerde Harry van der Maas kon zijn oren niet geloven toen hij van staatssecretaris Jansen van Openbaar Vervoer hoorde dat de keus op Zeeland was gevallen. Ongeloof. Doe dit de Zeeuwse reiziger niet aan. Dit is niet alleen ongewenst, maar ook onacceptabel. Ik heb erop aangedrongen, kijk eens goed naar andere regio's van het land. Daar valt het misschien beter uit te leggen. In Zeeland zijn we sterk afhankelijk van de treinverbinding. We hebben ook maar 1 treinverbinding. Maar er zit niks anders op. Het is een verplichte opdracht. Die komt bovenop alle problemen van de afgelopen jaren op het Zeeuwse spoor. Met veel reparaties, uitval en vertragingen. Boze reacties stromen al binnen, zoals van de Hogeschool Zeeland. Deze studenten zijn in 2029 al afgestudeerd, maar hun opvolgers komen in de problemen. Dit gaat de school studenten kosten. Die trein is cruciaal en het imago van een goed openbaar vervoer is heel erg bepalend voor de keuze van studenten. Waar ga ik studeren? Dus ja, dit moet gewoon van tafel. De trein rijdt in Zeeland. En we gaan naar Ariana, die staat bij het station in Vlissingen. Een van die stations dus die het straks een poosje zonder treinen moet doen. Ariana, Zeeland wordt wel gecompenseerd voor die uitval. Hoe ziet dat compensatiepakket eruit? Nou, het Rijk, Martijn, gaat meebetalen aan 2 nieuwe spoorwegviaducten bij Waterpark Veersemeer en bij Ierseke. Ik kijk even op mijn lijstje. We krijgen ook een technische opleiding railtechniek. Er wordt geïnvesteerd in extra deelfiets. En heel belangrijk, we krijgen nu de verzekering dat het dit keer wel heel goed geregeld is met het vervangend busvervoer. Want ja, dat was de afgelopen jaren toch wel een drama. Hè? Met te weinig bussen, te weinig chauffeurs, geen droge wachtruimtes. Dat is heel belangrijk, want het gaat niet alleen over die 4 maanden. Want het ministerie waarschuwt dat na die 4 maanden, het jaar daarna, dat er wellicht kinderziektes zijn en dat er ook uitval en vertraging dreigt. Nou is 2029 natuurlijk een beetje nog een ver van mijn bedshow. Maar ja, duidelijk is dat de treinreizigers niet blij zijn met de aankondiging. 4 maanden. Dat is best de hele tijd. Echt? Wel pas in 2029 hoor. Oh, oké. Ja, dan hoop ik gewoon een auto te hebben. Maar ja, nee, vreselijk. Ja, dat is gewoon echt, dat is echt niet chill. Nou, misschien tegen die tijd kunnen we wel een auto voorlopen. Of, Ik heb het gehoord, ja, van 2029, dat er geen treinen rijden in Zeeland. Ja. Ja, als het goed is ben ik dan net met pensioen, dus voor mij is dat geen item. Ja, pensioen of een eigen auto. Zijn er inmiddels al meer reacties binnen dan van deze reizigers? Ja, je hebt net de HZ gehoord. De werkgevers van VNO-NCW die reageren wat gematigd. Die zeggen ja, het is in 2029. We gaan het nog eens even bekijken. Maar ja, duidelijk is de eerste vragen van de Zeeuwse Statenfracties die stromen al binnen. En het Zeeuwse Kamerlid Anita Pijpeling die schrijft al van nou luister, ja, dit is bizar. Hè? Het gaat om een soort experiment op het Zeeuwse spoor. Moet je niet doen. Ja, in hoeverre is dit al een voldongen feit? Is er nog iets aan te doen? Ab Smit van de HZ die zegt de Zeeuwse leeuw die moet weer gaan brullen. Hè? Net als met de marinierskazerne die toen onder ons vandaan werd getrokken. Zeeland moet in opstand komen. Nou, gedeputeerde Harry van der Maas die drukt zich wat zachter uit. Die richt zich op het compensatiepakket, maar die zegt wel, nou, ik wil nog wel eens zien waar dat Zeeuwse protest eventueel toe kan leiden. Ariane, dankjewel. Een groot deel van de Zeeuwse brandweerduikers kan momenteel niet worden ingezet vanwege een defect aan de luchtflessen. De fabrikant van de duikflessen waarschuwt dat de flessen mogelijk gevaarlijk zijn omdat een onderdeeltje spontaan kan afbreken. Van de 4 duikposten in Zeeland is alleen die van Tolen nog inzetbaar.
Door herverdeling van duikflessen die wel gebruikt mogen worden, hoopt de veiligheidsregio 1 extra duikteam in te kunnen zetten. Landelijk kampen 14 brandweerkorpsen met dit probleem. De 3 zeemijnen die in mei en juni werden gevonden in de binnenhaven van Vlissingen zijn vandaag geruimd en worden morgen tot ontploffing gebracht. In de binnenhaven werden in totaal 4 zeemijnen gevonden. 1 werd vlak na de vondst al tot ontploffing gebracht. De overige konden in het water blijven liggen omdat er geen ontsteker meer in zat, waardoor er ook geen ontploffingsgevaar was. De zeemijnen van 1000 kilo per stuk worden nu morgen voor de kust alsnog tot ontploffing gebracht. Het is een van de weinige praalgraven van Zeeland en behoort tot de belangrijkste en unieke schatten van de provincie. De praalgraven van de gebroeders Evertse in de Wandelkerk in Middelburg. Maar dat het uniek en bijzonder is niet bepaald te zien aan de staat waarin de graven nu verkeren. Want ze zitten vol vlekken en brokkelen af. Daarom wil D66 in Provinciale Staten zo snel mogelijk actie om het monument voor de zeehelden in goede staat te houden. Sporen van wijnglazen op het marmer, voeten vol vette vlekken van vieze handen. De Wandelkerk naast de Lange Jan heeft al de naam kerk, maar wordt meer gebruikt als borrelplek. Nu kun je daar gewoon je glas drinken naast zetten. Je kunt je arm om een van die voeten van de gebroeders neerleggen en een gesprek voeren. Ja, dat is toch wel een zorg. Praalgraven in de rest van Nederland worden afgeschermd en erg goed onderhouden. Maar dus niet in Middelburg. Laten we eerlijk zijn, daar zijn we niet gewend van zulke fraaie grafmonumenten. Dat zegt stadsgids Piet Almekinders. Hij ziet het praalgraf van de zeehelden snel achteruit gaan en hoopt dat de plek meer wordt gewaardeerd. Wij hebben hier in Zeeland niet zoveel van die fraaie marmeren grafmonumenten. Dus dat vind ik juist een reden om dit toch te koesteren. Wouter Versluis van D66 heeft daarom statenvragen gesteld. Hij wil een omheining en wil weten of er geld is voor renovatie van het praalgraf. De Broekse weg tussen Tolen en Sint-Philipsland was vanmorgen enige tijd helemaal afgesloten vanwege een ongeluk. Rond 7:15 reed een auto achterop een bedrijfswagen die omleidingsborden aan het plaatsen was. De bestuurder van de auto raakte daarbij gewond en is met onbekende verwondingen naar het ziekenhuis gebracht. Door de klap van de aanrijding belandde de auto zwaar beschadigd in de berm. 80 jaar geleden is Westkapelle plat gebombardeerd en dat werd vandaag op een bijzondere manier herdacht door tientallen kinderen van de basisscholen uit het dorp. We hebben bloembollen gemaakt. Dat hebben we met water, grond en zaadjes gedaan. En daar hebben we dan 1 bol van gemaakt en die hebben we net met z'n allen van de dijk afgegooid. De bloembollen staan symbool voor een nieuw begin en de kracht om er weer bovenop te komen. Ik denk wel echt dat je het goed kan onthouden zo. En ik zit hier ook op het strand dichtbij, ik kom hier best wel vaak. Dus ik hoop wel dat hij uitkomt. Dat zou ik wel leuk vinden. 3, 2, 1, En wie weet staat de dijk over een tijdje vol met klaprozen en vergeetmenietjes. Deelnemers aan de kustmarathon doen er zaterdag al snel een uurtje of 3, 4 over om van Burghaamstede naar Zoutelande te rennen. Een zware tocht die je een beetje kan verlichten door bijvoorbeeld wat muziek op te zetten. Maar mag dat eigenlijk wel? En vooral, welke nummers lopen dan het beste? Collega Remy Oppeneer zocht het uit. Hier gaat het om. Oordopjes waarmee je muziek kan luisteren, want sommige hardlopers luisteren graag muziek en anderen niet. Het is altijd een serieus discussiepunt onder hardlopers. Uit wetenschappelijk onderzoek blijkt dat je er zelfs harder mee gaat lopen. De vraag is alleen, welk type muziek moet je dan luisteren? En daar heeft deze man een antwoord op. Jeffrey de Vos is actief als DJ D-Tech en liep vorig jaar de kustmarathon hard. Hij denkt in beats per minuut, zeg maar de hartslag van de muziek. Waar ik wel graag op hard loop, zeker als je zo'n marathon wil doen of zo, nou, dan kan dit zijn. Want wat je hier zo bij dit soort nummers hebt, die zijn op 120 tot 125 bpm. En ja, dan kan je lekker op een rustig tempo wel verder gaan. Dan heb je langere afstanden die wel makkelijker gaan. Eentje die ook wel heel erg lekker is en die ook wel bekend is. Nou, dat is deze L'amour toujours. Zelf vind ik deze altijd wel lekker om op te lopen. Want die heeft ook lekker nog zo'n techno-kickje en een beetje bouncy. Dus dan ga je wel lekker erop. Nou, dat is er eentje die sowieso wel iedereen kent, denk ik. De kustmarathon mag je met muziek lopen. De Oosterscheldeloop in Goes kreeg in 2019 veel aandacht omdat ze als eerste wedstrijd in Nederland lopen met muziek verbood.
Er kwam ontzaglijk veel op ons af, omdat een heleboel lopers natuurlijk helemaal verslaafd zijn aan die oortjes en aan de hoofdtelefoons. En die waren het er helemaal niet mee eens. Dat hebben ze ook duidelijk laten weten aan ons. De reden voor het verbod was simpel. De reden was aanvankelijk veiligheid. Nou, als je dus muziek op je oren hebt en je hoort een tractor van een paar meter hoog en 10 kilometer lang niet aankomen, dat is erg ongevaarlijk, erg gevaarlijk voor je. En daarom hebben we op een goed ogenblik besloten als wedstrijdcommissie, we gaan ermee met oortjes stoppen en we gaan het verbieden. Toen Jeffrey de kustmarathon liep, wilde hij eigenlijk ook met muziek lopen. Toch vind ik ook wel dat je het zonder moet kunnen, want het is dat stemmetje in je hoofd waar het uiteindelijk om gaat, die moet je verslaan. Ja, met muziek dan wil dat stemmetje wel eens wegvallen, dus dat is ook wel lekker. Toevallig met die marathon, toen startte ik eigenlijk wel te snel en toen deed ik 130 bpm ongeveer. Maar toen kwam ik ondertussen ook wat vrienden tegen en toen heb ik eigenlijk de oortjes weggestopt en niet meer met muziek gedaan. De bedenker van de kustmarathon, Lijn Lieverse, was groot liefhebber van het liedje You're the Voice van John Farnham. En op die manier werd dat het nummer vanaf het begin al dat past bij de kustmarathon. Maar met ongeveer 85 beats per minuut is het een beetje langzaam. Wat dat betreft is de volgende optie met ongeveer 125 beats per minuut misschien wel een betere optie. Blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Die zoute landen. Op een paar kleine stapelwolken na was het een zonnige dag. Nazomer is wel een iets te groot woord, want het werd maximaal maar 15 graden. Het blijft de komende tijd ook nog helder en dus droog. Er kan wel een mistbank ontstaan. Morgen en zaterdag zijn overwegend zonnig. En dat is dan weer goed nieuws voor de deelnemers aan de kustmarathon. En zoals het er nu naar uitziet, kunnen de deelnemers aan de wandelmarathon van zondag voor de zekerheid beter maar een poncho inpakken. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Die we begonnen met het nieuws dat er in 2029 4 maanden lang geen treinen rijden in een groot deel van Zeeland. Al het nieuws hierover en al het andere nieuws kan je natuurlijk bij ons online terugvinden. En dat is dan weer in de app en op omroepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond.